Het gaat on. De Elfstedentocht. Een van de meest loodzware races op deze wereld. Dit is echt een heel leuk sfeertje. Dit is ontzettend mooi om mee te maken. Logisch gezien zouden we nooit een Elfstedentocht kunnen schaatsen. Maar wij willen in deze serie bewijzen dat als je maar hard genoeg traint, het toch misschien mogelijk is. Wij willen zonder enige schaatservaring de Elfstedentocht uitschaatsen. In deze video gaan we kijken naar hoe David voor de eerste keer op de racefiets zit. Die jongen heeft nog een onderbroek aan. En kreeg ik een grote tegenslag te verwerken. Althans dat ik strompelend het ijs afkom. En kwamen we erachter dat er nog heel veel werk aan de winkel is. Wat we nou weer hebben bedacht, jongen. Dat is echt niet goed. Ja, na de vorige uitdaging, het WK Retro Koers, gefaald te hebben, had ik eigenlijk een nieuwe uitdaging in mijn leven nodig. Ik wist niet waar ik heen wou, ik sportte niet meer. En op een gegeven moment dacht ik moet toch iets. En toen appte Steven mij op een gegeven moment, is de Elfstedentocht niet wat voor jou? En ik dacht, Elfstedentocht, wat lul jij nou weer? Ik kan nauwelijks schaatsen. Ja, wat moet ik nou? Is het wat? Is het wat? En uiteindelijk dacht ik, fuck it, we gaan het gewoon doen. Ik app eerst Jurjen, een vriend van mij. Hey Fakka, ben je in voor een knotsgekke uitdaging? En hij zegt, nee man, eigenlijk totaal niet. Ik denk, kloten, daar gaan we dan. En toen dacht ik, ja, ik heb nog 2 vrienden die echt totaal niet kunnen schaatsen. Misschien willen die wel meedoen. Het waren niet de sportiefste vrienden. En daarvan was er eentje David. Nou, hoe is dit allemaal begonnen? Ja, hoe is het begonnen? Bram die appte mij op dat moment, maat, heb jij zin in een uitdaging? Ik uitdaging, weer een fietswedstrijd, volgend jaar zomer, weet je wel, een uitdaging wat haalbaar was. Toen kwam hij met het geniale idee om een Elfstedentocht te gaan schaatsen. Elfstedentocht, laatste is jaren 90, prima, kom maar op met die uitdaging. En toen stuitte ik op de alternatieve Elfstedentocht Weissensee. Toen dacht ik, hé, Fakka, dit kan wel eens heel dik zijn. Stuur Bram vervolgens een linkje met alternatieve Elfstedentocht Oostenrijk, Weissensee. Gaat elk jaar door. Wat verdikke me. Zitten we er nog aan vast ook. Of het überhaupt haalbaar is, ik zou het oprecht niet weten. We zouden 5 maanden moeten trainen, kunnen niet schaatsen. En ik ben heel erg benieuwd of we überhaupt in de buurt gaan komen of we het kunnen halen. Maar wij willen jullie in ieder geval meenemen dat je kan laten zien dat je als je van 0 komt, toch iets kan halen als je er maar hard genoeg voor traint. Dit is zeg maar, andere mensen zeggen, joh, het is onmogelijk. Je kan dit niet zonder schaatservaring, kan je opeens 200 kilometer gaan schaatsen. Ik denk dat het wel mogelijk is, maar lastig gaat het zeker worden. 5 maanden voor de Elfstedentocht begonnen we dan eindelijk met trainen. Ja, maar David, een kansloos verhaal. Eerste training van de 70. Eerst even conditie opbouwen. Nou, dit ziet er echt geweldig uit hoor. Nu is je outfit compleet. Holy shit. Dit is de lelijkste helm die ik ooit heb gezien. De beetjes. Span ze aan. Span ze aan. Ben je klaar om afgeslacht te worden? Nee, ik weet amper hoe deze hele fiets werkt. Het is zeg maar wel wat anders dan schaatsen dit. Dus het is, Ja, dit is alleen maar conditie op te bouwen. Je bouwt nu wat op. Om vervolgens zo meteen als je begint met schaatsen weer bijna op 0 te beginnen. Alleen begin je zeg maar op 1 in plaats van 0. Ja, precies. Maar je moet naar 100. Ja. Sta je dan? Een helm. Shirtje. Outfit compleet. Ja, wat moet je dan? Dan moet je 60 kilometer gaan fietsen. Kijk, daar gaat hij. Waarom doen we dit? We willen onszelf uitdagen. Let's go. Kom aan, push your body. Rechtsaf. En al gauw kwamen we achter iets. Ja, achter iets geks. Ik bedoel, kleding hadden we al door bij David, is niet zo goed. Maar wat hij toen in zijn gedachten had gehad, ik weet het ook niet. Maar iedereen weet dit toch. Die jongen heeft nog een onderbroek aan. Waarom moet dat niet dan? Ja, dan gaat het schuren. Aha. Weet je hoe naar dit zo voor jou gaat zijn? Moet ik hem even uitdoen. We gaan erachter komen. Succes. De hours zijn boven. Gaat nog goed, David? Eigenlijk. Het is gewoon zwaar omdat je door je pijngrens heen moet. Nou, het is niet per se een pijngrens die ongezond, maar mijn kuiten zitten tegen kramp aan, jongen. Maar wat doet er allemaal pijn? Mijn kuiten, mijn nek, mijn armen, mijn ellebogen. Beter gezegd. Alles. Father wears his Sunday best.
Dus we rijden lekker, totdat we bij die ene helling aankomen. Die ene helling waar Bram zegt, ja eigenlijk begint de route nu pas. Hij zegt net ook al, voel me duizelig, ik weet niet of het slim is. Zegt hij, ja we doen het wel gewoon. Lekker hoor. Ik heb gewoon het gevoel dat elk moment die spieren gaan klappen. Nee joh. Ja, nee, maar het gevoel. Ja. Je hebt het gehaald man. Lekker bro. Nee. Lekker, gefeliciteerd. Hoe voelde het? Zwaar. Ik kom net terug van mijn tweede rit en ik kom erachter dat mijn conditie echt verslechterd is. Ik heb dezelfde rit gereden als op 10 juni, dat is 2 maanden geleden, dus voor mijn vakantie. En toen was ik een kwartier sneller. En dus dat betekent ongeveer 3 km per uur sneller met dezelfde hartslag. Dat klopt ook wel door de alcoholische versnaperingen. What the fuck, man, Wimmo? We moeten dus hard aan de bak, zo simpel is het ook. Maar ja, het is toch jammer om te zien dat het echt gigantisch hard achteruit is gegaan. Eén ding kunnen we hieruit concluderen. En dat is dat er nog keihard getraind moet worden. Training 4 van de 70. Sportvoedsel, het lekkerste wat er is. Not. Godverdamme, was dit goor. Maar ook echt in alle weersomstandigheden trainen we. Nou, lekker jongens. Wortelsplit heeft hij gewonnen. Ik ging niet heel lekker, moet ik zeggen. Maar, De spierpijn. ja, Kan je niks te doen. en we hebben natuurlijk nog 1 kandidaat die ook meedeed. David. Onze David, ja. En is hij? Daar komt hij aan, hè. Dus hartslag 190. Run fast for your mother, run fast for your father. We mogen niet lachen. Maar het is wel heel grappig. Het is wel heel grappig. Zo, ik ben eventjes aan het wandelen. En heb nu even 2 dagen rust. 2 dagen rust stond heel eerlijk gezegd niet op het schema. In de planning. Maar er is wat tussen voorgevallen wat nog wel een stukje strijd meebrengt. Een langere tijd geleden heb ik een best wel serie aan blessures gehad. In combinatie met een beetje slechte mindset voor heeft gezorgd dat ik een aardig gewicht heb opgebouwd. Op het toppunt heb ik gezeten op 130 kilo en een BMI van bijna 30. En dat heeft voor mij een hele hoop verzaakt. In mijn gezondheid, in mijn sportleven, wat ik gewoon niet meer kon uitoefenen. En de strijd die ik nu doorloop is blessures alweer. Momenteel loop ik gewoon even door een wat stroever punt. Doordat ik overbelasting krijg, spieren die niet goed herstellen. Ja, dat zorgt ervoor dat ik meer rust moet houden. En rust houden betekent minder conditie opbouwen, minder trainen. Ja, en dat is even kut. Zo'n sport, dat gaat niet altijd van harte. Je moet er echt wel hard voor werken. En je hebt een keiharde mentaliteit voor nodig. We gaan morgen de training weer oppakken. Na 2 dagen lang even wat stil hebben gezeten. Ik wil gewoon weer bewegen. En dat deden we ook zeker. En met dat in het vooruitzicht, om zo sterk mogelijk op het ijs te staan, moesten we trainen en nog eens trainen. Training 11 van de 70! Het is weekend. Het is vroeg. 7:30. Wie gaat er nu fietsen? Wie gaat er nu trainen? Nou, we moeten ons aan het schema. Het is weekend, heel vroeg en heel koud. Op dit soort momenten denk je echt, waarom doe ik dit ook alweer? Jongen, dit zijn zware momenten. Maar ja, hè? In Oostenrijk wordt het een stuk kouder, dus we moeten er maar aan willen. 150 kilometer to go. Van mijn oude woonplaats naar mijn nieuwe woonplaats. Let's go, dit wordt een pittige uitdaging. Waar ben ik beland? Tegen Strava zeggen, het loopt hier door. Ja, ik kan niet verder. De brug staat weer eens open. Heerlijk. Lof naar Friesland. Na 3 uurtjes zitten we op de helft. We zitten nog op schema voor de 6,5 uur. Gemiddeld ongeveer 25. Met tegenwind. Dus het gaat lekker. Maar ik moet zeggen, het is wel zwaar. Maar in de Goete, die tegenwind, die pakt me echt hard. Ja hoor, 100 kilometer. Nog maar 50 te gaan. Ik moet nog 20 kilometer of zo hebben gesloopt. Het is echt veel zwaarder dan ik dacht. Maar we zetten door. We gaan het halen. Maar dit is echt niet leuk. Potverdikkie zeg. En na 6,5 uur had ik het dan eindelijk gehaald. Weet ik, 17 van de 70. We zouden vandaag gaan schaatsen, maar het is 20 graden en de schaatsbaan is nog niet open. Dit zou de eerste dag zijn dat we konden schaatsen. Maar ja, binnenkort wel. Maar wel jammer, nu gaat er een week verloren qua schaatsen. Maar ja, je
moet er maar mee dealen, zo simpel is het ook. Oké, vergeef me, ik film achter het stuur, maar ik kom net van de fysio af en ik heb wat oefeningen gedaan en we hebben even gekeken naar fitheid. Mijn fysio die begon me één ding, ik kwam aanlopen en hij had me 2 weken niet gezien. Kerel, je begint echt in shape te raken. Hij ziet nu gewoon zo'n verschil, goede vibes en gewoon lekker echt progressie nu. En nu begint het te komen, nu gaan we ervoor en nu is het eindelijk tijd, fucking goed nieuws. En we gaan er gewoon voor om echt die Elfstedentocht uit te kunnen. We gaan het redden, we gaan het pakken. Let's go! Lekker man! Oké, ik kom dus net bij de podoloog vandaan. Je kan het de voetendokter noemen. Die heeft een afdruk van mijn voeten gemaakt. Ja, dat is niet heel best. Je moet steunzolen, die had ik al. Maar hij gaf me ook heel veel advies. Hij zegt ook dat ik een verschil in beenlengte heb. Dus als ik de Elfstedentocht wil gaan schaatsen, dat het één groot fiasco gaat worden als ik niet geholpen word. Althans, dat ik strompelend het ijs afkom. Dat willen we natuurlijk niet. Platvoeten, dat is al niet handig om te schaatsen. Maar ook nog als je een beenlengteverschil hebt en daardoor last van je heup krijgt. Dat is al helemaal geen goed verschil. Dus ik heb daar hulp voor nodig. En ja, dat is een beetje mijn uitdaging. Waar het bij David meer om gewicht gaat, is het bij mij meer mijn lichaam hoe het in elkaar steekt. Wat helemaal kut is. Ik had eigenlijk ander nieuws gehoopt. Maar ik ben in ieder geval blij. We zijn een maandje nu aan het trainen. En dat hij het nu alvast zegt, zodat ik er nu nog dingen aan kan ondernemen. Maar top is anders. En ja, uiteindelijk gaat het dan lukken. Hoop ik. Maar hij zegt, voor jou gaat het ook geen eitje worden. Voor jou gaat het ook echt lastig worden, want jouw lichaam werkt gewoon niet mee. Dus ja, we moeten er aan de slag. Helaas, ik dacht dat alleen conditie zou zijn en schaatstraining. Maar het is nu ook dus kijken naar van, joh, wat kan beter en wat moet beter. Dus ja, daarmee gaan we ook in deze serie zeker aan de slag. Eén ding is zeker, lastig gaat het wel worden. Op het moment hebben we onze conditie aardig op peil. Het is best wel oké, denken we. Althans, we hebben het opgebouwd op de fiets. Maar schaatsen kunnen we nog zeker niet. En dat is zeker wat jullie in de volgende video gaan zien. Maar één ding is zeker. We kunnen niet meer terug. We kunnen oprecht niet meer terug. We hebben ons namelijk opgegeven. We hebben een huisje geboekt. Dit gaat wat worden. Dit gaat echt wat worden. 200 kilometer schaatsen zonder dat we ooit op het ijs hebben gestaan met 5 maanden voorbereiding. Of het mogelijk is, dat zien jullie in deze serie. Hoe vaak heb ik al geschaatst? 0 keer. In de volgende video zie je dat we voor het eerst op het ijs gaan staan. En zie je dat er nog heel veel moet gebeuren, willen we de Elfstedentocht uitschaatsen.